Wie heeft dit gemaakt, Harper? Mooi, hè? Vindt dit wat? Goed zo. En 1, 2, 3. Op de plaats. Je hebt hem goed getraind. Ja, moest ook wel hoor. Als je dit het eerste jaar niet goed doet, dan heb je een terrorist in huis. Echt waar? Ja, echt waar. Weimaranen, dat waren vroeger de jachthonden van de Duitse adel, de Weimar, Sachsen-Weimar. Okay. En dat maakte dat, er zit zo'n hele grote arrogantie in die honden. Ze negeert je ook. Ja? Dan kijkt ze weg en dan gaapt ze en dan bedoelt ze eigenlijk fuck you. Kom eens even naast mij. Nee, naast mij. Ik heb het heel goed opgevoed, hè. Naast... Kijk, nu heeft ze geen zin. Zie, daar gaat ze. Ja. Ja, je bent lief hoor. Nee, je ziet het. Ja. Die is goed getraind. Heel, heel goed getraind. Mijn hele verhaal gaat weer niet op natuurlijk. Nee, wat een slap verhaal. Hoe heet ze eigenlijk? Harper. Harper. En waarom heb jij haar Harper genoemd? We hadden eerder de naam van de hond. Dan de hond. Hond hadden. Ja? En dan lagen we op zondagochtend in bed en dan plensde het ongelooflijk. En dan zei ik, schat, laat jij Harper even uit. Omdat ik dacht, ja, we gaan nu echt, je maakt zo'n beslissing in je leven. Ja, maar er was nog helemaal geen Harper. Nee, nee, nee. Dit is eigenlijk mijn lichtbed, maar dat pikt zij dan eigenlijk als het ware in. En dan vindt ze in de winter weer te koud op de grond. En dan blijft ze net zo lang staan totdat ik iets doe. Het is gewoon een diva dit. Zo. Je hebt echt gekozen voor een diva. Oh, hi Harp. Heb je een beetje aandacht voor mij? Lijkt ze op jou qua karakter? Ze zeggen dat je hond uiteindelijk heel erg op je, ja, op de baas gaat lijken. Ik ben geen diva. Nee. Ik heb ook geen diva gedrag. Niet meer. Vroeger wel. Ja, weet je. Afgeleerd. Je bent jong en succesvol en dan ga je heel veel kant op. Dan ga je soms een beetje zweven. Ja, waar jij nu middenin zit, zeg maar. Nee, oké. Maar een pootje. Dat heb je goed geleerd. Hey, duurt het lang nou om die trucjes te leren? Heeft ze dat snel door? Ja, maar mijn hulp heeft er heel veel geleerd. Een verstoppertje en dat soort dingen. En, verstoppertje? Ja, ik moet nog even verstoppen. Oh god, als ik maar niks omver stap. Heb je er helemaal zin in? Harper, kom! Ga eens kijken. Maar echt, meteen ook. High five! Ja! Yeah! Wat eet ze in principe? Ze eet helaas alles, soms ook wat ze op straat, ja, vindt. Dus we moeten het een beetje in de gaten houden. Dus wij koken nu een complete kip één keer per week. Alleen maar rijst en daar mengen we de brokken doorheen. En ja, mevrouw eet alleen, wat een luxe maaltijd. Eet alleen maar bio-kip en bio-rijst. Maar ik moet zeggen, het werkt fantastisch. Hey, en het is nooit gebeurd dat ze er opeens met een lap stof vandoor ging in de bek. Mooie kant. In het begin heb ik er direct opgevoed met huiden, met leer, met zuiver kashmir en dat soort dingen. Als puppy heb je haar in die stoffen gelegd. En wat was het goede daaraan? Iedere keer als ze daar aan ging knauwen, zei ik nee. Nee, niet doen, niet doen, niet doen, niet doen. En daarom kan ze bij mij zo door het atelier heen lopen, kan ze alles doen. Ze pakt niets aan stoffen, omdat ze er altijd op geslapen heeft. Even mooi zitten. Nee. Wat betekent dit? Waarom doet ze dit? Geen zin in. Harper, ga eens zitten. Maar heel snel is het, toch? Heel snel. Ja. Ze is echt heel snel. Ze rent mij er met gemak uit. Totaal, totaal. Wie rent er sneller? Harper, kijk! Ja, dit is gewoon een gezellig drafje voor haar. Ze vindt dit gewoon gezellig. Een gezellig drafje voor haar. Ik rem mijn benen uit mijn lijf, zeg. Leuk, hè? Hey, en als ze een poep moet doen, moet je dan altijd met een zakje dat opruimen? Ligt eraan waar het is. Ja? Doe je het ook wel eens niet? Nee, als ik ergens in een bos loop of zo. Ja. Kijk, als die midden op straat is, ruim ik het op. Maar ze is inmiddels ook zo netjes dat ze wel ergens aan de rand gaat. En ach, weet je, twee regenbuien, we zijn er weer. Is goed voor de natuur. Zo is het. En beter voor mijn handen.